Senator Gabay, conta. Felizmente, vamos estar bom binico, botão conosco, a presença aqui na nível plataforma entrevista com a vez mais nós trabalhamos road trip ali bacaya aqui na Holanda. Nós estamos conversar com Isaura, mas não é a primeira dia dentro do programa, para mim querer conversar com ele. Mudar assim, Isaura é filho também com a pessoa, não é que nós estamos nesse que bola aqui na cidade, Calemo, ela se já disse se olha o Calemo da sala para a pessoa que menciona se você mira é Calemo bana com a pessoa, se você tinha dentro de BC com nós as wire, olha tá de boca minha para vai com a pessoa, mas não há nenhum sinal back. E um passagem back. Sim, boy, hoje nós temos solo sim, nós temos solo hoje aqui, de uma que vende, quando assim tipo mais chaco, que nós tudo de pack misti para frio, para soltar pasta frio, aí que logo já na minha não exagerar, 7 graus no dia ontem também. Ok, nós subimos para pedir ver a emenda, nós subimos conversar com Isaura de política, nós conversar com Isaura, cadê eu? Da número 6 liberalista de DENK aqui na Holanda e também tem que contienda para dentro da Câmara proximamente. O que é importante é para abusar, se você vota para Isaura massalmente com o pessoa aqui na Holanda, vota do espaço mais fácil para dentro da Câmara. Na teoria, nós temos representantes da Câmara. A mim não conhece a história política holandesa, mas não sabe como chega de entender o pessoa tem top alto sindicalista do partido na Holanda. Então, da camisa, se esse caso, no passado, me dá para escutar. Isso não normalmente da Belme, quando eu sigo Belme, hoje aqui, e tenho que o telefone CD, sou me live, olha que o telefone funcionando, curso de que o sistema está bem olhado, pero não está bem de perto, eu de mesura online quando se conversar. Isso é o molho quanto vai. Muito bom. Gostei, ok, upgrade de mirável irana. Net se você vê o acno, se você subir no nosso sistema, cambia meu nome se para fazer ele road trip para mim. Já te queda me que só já junto aí, agora aqui. Como vai que como assim aí era? Vai eleição tem que saber na wabo? Sim, mama, assim, mami. Great. Não, mama. Assim, Strike. sim. Acho que legal na área mesmo. Ok, a droga, sim. Ok, great. Colega nanti Astrid pasambol ba ya ma Astrid to eh? Bisa ba esu diwaksi iba na pada nantawak. So, nami bisa ba sila kung siya aksyon ng kumaya ay yata ta kung bino alaga bu bolbe introduce ko mes pa ina sa ta king bota. Pasto ya pasado ko din awak ko sa ta ke pa ina speak mas king bota anto siguro ko background ta para da enseñanza anto de pida también Pasko porque eu tenho que se explicar yeta pero porta o bisu diki pa kwa enseñanza quem tá Isaura. Bom, Isaura também já 6 anos. Mamãe vinculada com o estúdio de 2003. Hasbina para estudar do Station. Para estudar do Station. Fiz Bachelor in International Betrekking Organisaties. Um Master in Internationale Betrekkingen en Diplomatie aan de Universiteit in Antwerpen. Mijn Microsoft werkbasis, stage na werkwijze voor de Curaçao, mededingingsautoriteit. De samenleving aanzien we conhecimento de financiële aspecten die Curaçao beneden staan. Maar kies voor een tweede master, een specialisatie in internationale veiligheid. Atra como projectofficier para INSA Nederland, para Ethiek Caribe. Numa coordenar isso meu festival nos então ook met beleidsmedewerker van DENK is in de Tweede Kamer op het gebied van buitenlandse zaken, justitie en veiligheid, koninkrijksrelaties en integratie. Tem outro bom aquário, tudo de coisa mais botanhado comigo, outro país, se não bisa quando que isso lá se veiligheid de justitie etc. Pero tem mais específico que como botanhado com mais porque do aço. Eigenlijk bieden ze een speech naar
Kamerleden. Wala mo lang si tayo sa inyo to bong. Wala pa din ko pwede mas. Sim, minta si bien speech na Kamerleden na bisa in de Tweede Kamer. Dus elk debat wordt voorbereid en elk Kamerlid krijgt een speech en de speech schrijft en dan doe ik op basis van onderzoek. Oké, misschien ben ik daar dan ook op die daar dus maar Oké, dus eigenlijk hoor ik ons mira. Ja, we zijn niet de politiek wat we no, en leader van die ons mira van die papier in de Tweede Kamer order over die thema naar bij de veiligheid. Dat dus kibe kost nee. Dat dus kibe dan. Emotie dan daar met dat dus kibe dan. Ik ga het door doen. No. Ja, ik schrijf makkelijk en onderzoek naar is het best. Nami dat eerder. Quem que tá com fome sempre hoje me chama nossa pergunta mas me tá com medo velho. Mas ok. Com aceitação de boa dentro da Câmara como jullie voor zo abai. Naast de in sollicitatie dan in de plaats en tweede sollicitatie. Wat ze schrijven, dat is overgeslagen. Oké, ik weet het, maar dan kan je ook de palavra maken con een persoon die een assessment. O assessment não vai passar de onde é para bom. A passa dentro. Ok, grande tende que nasce para você ver nosso físico, nosso trabalho aceitar na Holanda, pero enquanto que portava de vista abo assim bom para pôr com a aceitável. Banda de contra bom. Ik ben keer die houding is de beste positie. Achtergrond en algemene kennis is best wel groot, best wel breed. Mijn politiek bewustzijn ook. En ik denk mijn leeftijd gecombineerd met alle ervaring. Para poder get up with mas tudo. Sim. Award but emojis ko ba bisa emoji aqui tá mas que viento na ela vai ter de carro porque bisa não se na emoji over de algo. Emotie over die AOW gaat van Surinaamse ouderen naar de AZD. Maxima's onderzoek over hoe de regering dat kan opvullen. Emotie over die omdat die racisme en discriminatie onder jongeren ook geaccepteerd. En de emotie over het opnemen van langtermijn perspectief voor jongeren in het coronabeleid van de overheid. Oké, que me botinho emociona eu não vou por do aceitar dentro da Câmara. Caba, quanto tempo tu tá para dentro? 2 lunas e meio. 2 lunas e meio só? Mas que tá mais largo. Ok. Pero bastante também se canal aqui. Não. Vamos passar ali Unicef dentro da Câmara. Não, vou cabeça do bom. Para sombra se bo Unicef quem tá que trabalha com Unicef? Sim, pero Unicef está outro. Na Holanda Unicef está outro tracing. Ja. En dat is ook veldwerk. Ja, oké. Então é que não me sistema de sobre o sistema da população não isso é das best ou mais duro possível pode dar câmara nos tem tanto eta população. Zo zit er. Hoort iedereen. Maar met jongens die dan over het papiamento, is al dat na Holanda, nós está combinando dois idiomas na outro é papiamento e holandês. Que mendi, a mim que para nós elevar a diversão de discussão de idioma e foi não ajuda nós nada segundo a mim agora aqui que me bang tu bang hasi e coisa do basco de conteúdo, basco de conteúdo, assim nós por do milhão informar. Ok. Por certo nós trabalhando com a câmara hoje aqui que mendi aqui já nós vamos conversar com isso agora para dentro na su cantor quizás sin ansi eso dinero un poco más millón que mendi van hasi ese junto con nosotros aquí sí señora si vos app me word que es difícil me lesa vos app si mi teléfono me estoy usando sí compro mic mi tamana es bon para comprar mic es bansiga buen día madame Lupe contento que bateu con nos Bianca Dubel también contento que bateu con nos ok, isso agora tem algum ponto que me quer dar importante para nós para pedir budget. Aí era para mim que não malaga para diz rack não tem que se vai. Por exemplo, como diz? Oh,
Ons kita pegar. Ah, ita gente que llama a woi mita kele. Amiwa. Dat is synergie. Okay, zie, was hier nog steeds. Zie. Sim, me pone hoje dá para hoje tem a missão humana sobre. Okay, lá digo mas seca, nós estamos seguindo assim aqui sonang. Tinha algum tema que ia para mim chegar na entrevista, então me que bem back ali banang mudar tu awe, nós vai ter mais tempo. Por exemplo, para mencionar assunto nang di exterior, para itu langsung bertanya. Como tu mira essa awal aqui para Holanda, e também um tiki para o Reino, e que como tu quer nos mestres vai pensar mais se bace para o para itu langsung bertanya. Vamos começar com o Holanda primeiro. Connectingsrelatie, sorry. Connectingsrelatie. Zie, ik denk in gelijkwaardigheid in connectingsrelaties de beste is eigenlijk Holanda Tamana, Rijksminister Raad met eigenlijk Holanda Tamana die mas zijn meer Nederlandse of ja, Nederland heeft meer representatie dan de eilanden in de Rijksministerraad. En dat wil zeggen dat ook ja, vaak het Nederlands beleid sowieso wordt goedgekeurd, omdat er meer stemmen zijn voor Nederland. Ik denk dat we bewuster moeten worden van het Koninkrijk. En dat we in moeten zien dat het stemrecht ook in de zaal we moeten gebruiken om ervoor te zorgen dat er veel meer gelijkwaardigheid komt in het Koninkrijk. Ik denk de commissie Koninkrijksrelaties naar Holanda is. Die hele community affiniteit bij islam. Want het ook every continent de haast naar knops. Nota doorbedacht. Het is niet gericht op in beleid A. Dus dat heb je ook niet. Dat ook bij in islam. Het is vooral gebaseerd op Kielanneke Saka. En we gaan er is een flink verantwoordingsmechanisme hier in Nederland. En hoe kunnen we dat wel doen? Maar bijvoorbeeld met mensen in en denken hoe ja, dat doen. Okay. Unja punto lang mit kaya importante na pag-isa sa akin e hindi na de Koninkrijksrelatie. Portavo po explico di ba sila ng komunidad kung kaskoge e hindi na patenta e commissie di Koninkrijksrelatie aqui na Holanda. Dat is correct. Dus eigenlijk cada partido die in de commissie dat de commissie Koninkrijksrelaties dan vooruit in aanvraag. Okay. Dat ons partido mes tem Sim, sim. Você conversar com ele para relacionar ele aí, não? Sim, mensen die samen eigenlijk Simidrenda is de buitenaamse positie. Okay. Ela está stel voor cada para mim compartilhar importante intercontinental Koninkrijksoverleg. Ja. O sea, habilita más conocimiento. Ela bisa bekend ben jij degene die het meeste weet over sowieso het Koninkrijk, de geschiedenis van het Koninkrijk en ook hoe lokaal gehanteerd wordt. Ja, en dat mist een beetje in de commissie, want toen was een opstelling die budget, dan worden die bespreken in de commissie. Op het moment dat het dan naar de eilanden gaat, is het in feite al gebeurd. Ja, sim, muito claro. Último mês, os países diferentes de van de commissie no aqui. Anto deswegen se conversar com ele três van dam. Também de dinga Koninkrijksrelatie, com senhora Antjes, dus também com de Koninkrijksrelatie, senhora Neven, die was het também die links, também de Koninkrijksrelatie. Dus conversar com diferente de meer van de Tweede Kamer aqui. Tem ponto na dinga de Koninkrijksrelatie, moet je passar ponto aqui, um ponto que si mi drenta a mi siguro vai onetiki mas atenção na je. Een situatie die Koninkrijksgenoten. Ik vind dat er vanuit sowieso de commissie Koninkrijksrelaties en ook de Rijksministerraad, maar ook de kabinetten van de autonome eilanden er veel meer aandacht gegeven moet worden aan de situatie van onze eigen studenten in Nederland. Was wel iemand erbij? Worden we studenten, wat er even in studenten dan moet binnen voor de zorg of studenten dan moet aqui na zo. Enkele Hollandse mensen
kan geen probleem met studenten. Sim, sim, pero no, especificamente estudantes com a Big Day, não sei se é na internet. Die komt, die komt de visa met de attendeer van. Nou, moet je imaginar dat als het slecht gaat met de Nederlandse studenten, dat het stukken slechter gaat met studenten vanuit de eilanden. En er zijn heel veel signalen dat die studenten onzichtbaar zijn, dat ze niet redden, dat ze in de schoolproblematiek zitten, dat het niet goed gaat met de mentale gezondheid, dat ze een taalbarrière hebben, een culturele barrière en heel weinig instanties waarbij ze terecht kunnen. En dat werd vanuit UNICEF, vanuit mijn werk van UNICEF, werd het ook al geagendeerd. Maar ja, we zien duidelijk dat het niet goed gaat met deze studenten, met deze specifieke jongerengroep. Maar dat er eigenlijk niemand is die zich daarom bekommert. Zowel niet de lokale overheden, zoals AMNA en het gobierno, dat zou mesmo das, maar Kiko dan Mr. Hazi, SSC tampoco. Maar ja, ook niet vanuit de vertegenwoordiging die wij hier hebben. Dat is wel jammer, want het is wel in ons belang. Abo mes tingon tak de studenten, dus abo na bilang na SSC. Sim. SSC babini, oké. Ervaring. Ja, we laten de namen die dan tweede bachelor. Nada. Oké. Awat kiko lo ba voor wacht, die tellen die nanga, c'est importante daarmee. Dat verwacht ik, want dat studiefinanciering kan zijn, begeleid studenten, dat je wel een mechanisme hebt om te kijken hoe het met ze gaat. De man estudiante na mídia só tinha a Pimolana de comunidade que não conhecer. Taal barrière, culturele barrière, geld omgaan, hoe gaat het daarmee? Lukt het op de studie? De voorlichting is ook niet heel uitgebreid, dus hier kom je best wel veel problemen tegen. Ja, ik vind dat je veel meer moet kijken naar de welzijn van dat soort studenten. Ja, interessante patende bedrijf. Dan heb ik studenten dan por contact. Obos den Tweede Kamer los zona na non beneficio. Sim, seguro. Então, como a Tweede Kamer aqui não funciona outra forma de parlamento de Kosovo, aqui não se olha o mesmo Tweede Kamer pisa algo, é hora de escutar e a ministra não tem conta com isso. En we kunnen debatten houden, ik kan vriendelijke vragen stellen, ik kan dingen agenderen. Ik kan er ook voor zorgen dat bijvoorbeeld studentenverenigingen, Antilliaanse studentenverenigingen in contact komen met andere instanties om de samenwerking aan te gaan, bijvoorbeeld met de Hogeschool van Rotterdam. Want het moet er komen. We raken onze studenten letterlijk kwijt omdat wij gewoon geen zicht hebben op het welzijn. Oké. Interessante é vida aqui tá falando de tratar estudante, pessoal. Me por vai opinião com umas tipos de matéria aqui, pero vou me conhecer com a eigen ervaring. Não estava aqui mesmo sobre com aí passar candidato estudante aqui da não estava em caso van het tweede jaar zodat in de ding award het probleem die kaas nou laat landelijk. Award segundo AMC dus aqui me pedindo nada com o tip. Senhora, se você quer app, bota pega meu telefone, vou stop de app, senhora, volta-nos via de plataforma. Dank, bota seguir nós, de cuja som, mas se você quer app, bota pega o telefone, senhora. Está contente com o que nos bom? Me está avisando de estudante, né? E se como onde fosse nós estamos besta, nós estamos com estudante na minha mãe de dança. Me quero contar, dança. Onde em casa de dança. Buiten de dança, is wat aan je community mais fácil. Is inderdaad, dat ik in de Randstad zijn er wel meer netwerken, hè? Want heel veel mensen gaan naar Rotterdam. Dus de comunidade adianta bastante grande naar Rotterdam. Is even de continentaal, hè? Je hebt veel meer studentenverenigingen, veel meer studieverenigingen. Alleen de mensen worden niet voorbereid op het feit dat ze zelfredzaam moeten worden. Dus als ik dan bisa naar mezelf van hey, ik kas moet naar ja, dan van ja, zo, dus best abonnees, die moet dus nou kas lopen. En dat betekent dat je bijvoorbeeld borg moet hebben. Dat betekent dat je een netwerk moet hebben. Dat betekent dat je ook de sociale competenties moet hebben om te gaan hospiteren, om aanvraag te doen. En we doen dat niet. Dat de SSC dan ook op de nada. Dus is switch over die daar in elkaar en je moet vervolgens zelf kamers veranderen.
Pero Kiko como miembro de Tweede Kamer in SP, ando com o 30, boto bisa, ok, essa aqui vou porrar de Tweede Kamer para poder ponto aqui. Wat sowieso, want elk Kamerlid komt met studenten is echt met ze praten, kijken van oké, in het wat onderwijs en studentenwelzijn, mentaal welzijn, kan ik deze punten voor jullie meenemen. Sterker nog, ik kan moties indienen om bijvoorbeeld onderzoek te doen, om bijvoorbeeld te zeggen van oké, in samenwerking met DUO, want dat is ook een overheidsorgaan, gaan we hiervoor iets organiseren. Hoe doen we dat? Moet er bijvoorbeeld veel meer samenwerking komen tussen DUO en SSC? Moet er veel meer samenwerking komen tussen Antilliaanse studentenverenigingen en hogescholen en universiteiten? Kunnen we DUO inschakelen? Dat is denk ik WO, dus ook studentenhuisvesting buiten de Randstad. Dat je daar dan een samenwerking mee gaat doen. Het kan niet zo zijn, maar als dat in die studenten gaan het is zo diep in de problemen dat ze bij leger de cel zitten. Hoor de boer, dat is mis, hoe dan niet leren. Wauw, ze was mandami. En veel, en ook veel. Dat is MBO-studenten die van Curaçao naar Nederland komen aan het nou ja, Sinka, Singseng. En ze zitten bij leger zelfs. Wauw, wat shock me wat ik was. Met de spelen die coração que o tema aqui tem de tudo, agora eu vou poder ver de cá proximamente. So me imaginar que después de live aqui, nós ainda não lá no before para o school. Então já o estudante não também, lo sorry de na boa apresentação, den Tweede Kamer, a sombra. Senhora, me dá o acto do app não tem, vou pegar o telefone, senhora. Vou stop de mandar app. No estádio de sonido, não sei a Tweede Kamer é do direita. Nós estudante não temos de boss, nós estudante não temos de representante para explicar o que está acontecendo. A amizade ainda não está sendo voluntário. Aqui de nós mesmo tem derde Arnel, que está hopi fel-bezig gezakt, ajudando estudante não de seu coração somar com o que está na pessoa assim a ir também fel-bezig ajudando estudante não, pero nós mesmo de boss em Tweede Kamer para assim essa aqui vira mais melhor. Met de nacht, zo komen we met Zuid of de nacht, super dus Zuid met de babanda die, wanneer hij is wijk, maar nou, met de bijzakken, ons te leren, is leren. En toen je zag in onze commissie eigenlijk een basis die koninkrijksrelatie, om je de kosten goed in de koninkrijksrelatie, om je te bijna een tip, hoe het punto de estudiante de IPO in 10 anos sem solução. Dus, we worden verwacht, wordt in de Tweede Kamer, wordt in de Tweede Kamer, a mim seguro, lo vai ser de boca vez para o conta para o ponto aqui, de IPCO, para sombra, é ponto que de estudante, a hora quando ele vai mesa de IPCO, do senhor Zita, sus leído, 10 anos passar, hora que estava da parlamentário, que mendi, então, assim, aquela todo tipo de comissão, todo tipo de coisa, sem nunca chega concretamente na ponto para avisar para solução. A ex-ministra de Ensinança, o senhor Alcalá Lei, a organizar marcha evento mês, bom de sua fundação em tempo a fundação Alcalá Lei, para poder ajudar estudante na última al final nada não ajuda. Que mendi al final me trabalho, eu tenho que falar a mim seguro lo que era por trás. Para o ponto A, que não me imaginar que o estudante que estava hoje aqui está que estava aqui dado, também lo que era por trás para o ponto A. So na para mim minha câmera bisa vira waso, no telefone da ainda tá solo da base nem. Eu de banda que mendi que dá mais tranquilo mesmo. Nós estamos andando de Nacht por certo, nós cabeça ali Amsterdam, chegando de Nacht, agora que nós temos a vista bonita para chegar de Nacht, que gebouw na hal toe na direção de Nacht. Banqueiro dado mais de koninkrijksrelatie. Se me conhece rato coco, me conhece rato refineria, em toda a situação de Covid, da maneira que o membro da Tweede Kamer tem muito mais informação que o membro do Estado na Corsou. Em relação aqui dentro assim, é gezond que nós podemos receber. Nou, en dat is gezond, maar dat betekent sim.
En dat is zo betekent, het gaat er ook om nos mes notatie, nos mes onderzoek. Dus op die documenten na, tabri, busca na riba tweedekamer.nl, pero nos notatie. We zeggen dan vaak na 3 maanden, oh ja, dit wisten we niet, maar ja, we zijn ook nog niet op zoek naar gegaan. En het erge is dus dat die representatie in de politieke arena niet belangrijk. Dus je kan ook niet zeggen van, weet je, ik ga die appen van, hey, kan je dit doorsturen? Heb je daar wat al van gehoord? Bespreek je dat in commissie Koninkrijksrelaties? Of we zien dit en dit hier op Curaçao op de agenda staan. Kan je daar vragen over stellen? En dat komt omdat er geen mensen zitten in de commissie Koninkrijksrelaties die daadwerkelijk affiniteit hebben met onze bevolking. En het is best wel erg, ja, omdat die representatie die Nederlandse Caribe politieke arena niet hebben. Sim. Na mi acordar que não vota massalmente para nós tem boss judiciária dentro da Câmara. Judico só representa. Sim. Se tá Bianca dupla também se na Bianca isso já tem bossos tem segurar proximamente. Anto personal na Corsol nós também chega mais que a gente segue também lo por foto nós também tem mais detalhes se mais sobre. Ok. Agora em relação a por exemplo app tá bom netwerk Mr. Paul tá stabiel para boa assim isso aqui. Sim. Ja. Die campagne wordt produceren, né? Sim. Durante Marlon. Sim. Eu nem sabia isso. Het zou goed zijn op die manier een organisatie na Kosovo. Maar bij uitwisseling van informatie. Si nagtamira coisa de politiek, dan moet je tragen. Hey, ik heb samen. Kan je ons transparantie geven over de documenten aan de AMI-mensen die wat gebeurt daar? Zijn er signalen uit de samenleving die ik hier kan agenderen? En in samenwerking met de politie. Otro hizo la también, in maart in Aruba is in maart een commenteren project die Wereldbank. Ook aan die Irma Kunota Kananenbom. Daar moet ook veel meer aandacht voor komen. Hoe traag die opgang eigenlijk is. Agora de como tá querendo que coisa que não cara pessoa. Para dentro da Câmara é que momento está onde coisa vai vez, anto passini vou por apresentar uma solução. Porque a ideia acaba onde coisa que está indo vez. Sim, nós não temos representação de cada Anto de dois tá Turco, nós não temos representação, nós não temos preto de politieke arena. Is het voor Nederland niet belangrijk om hier aandacht aan te geven? De Caribische gemeenschap in Nederland zelf is heel passief. Dus nos mes no te puta presión pa papi officieel toekomst naar den koninkrijk. En ik denk het meest belangrijke nog wel is nos nota vota. Dus si algo pasa, dan saku ja, de partijen gaan het niet voelen in het aantal stemmen dat het ze oplevert. En als jij weet dat je 50.000 stemmen verliest, omdat je partij het ergens niet over heeft, dan moet erbij zitten, toch? Met Cosco, in deze problematiek naar Groningen, de reden waarom zoveel partijen daarover begonnen te praten, is omdat ze weten dat zij die stemmen verliezen als ze het er niet over hebben. En dat gebeurt niet in de Caribische gemeenschap als we ons moeten voten. Oké, dan stel je gaan kunnen voten. Apos aqui não conosco para pegar toda a câmera, se tu me sumbe links aqui não. Sim, pessoal, me sabe ver minha cabeça, pero mas dentro de outra banda, eu sei que tu ame mudar, assim que não se dentro de nada hoje aqui sonang, sonang ko tinha uma ideia, não se dentro panje gebouw ng grande nai, passa bouw di tudo eterno nai, anto agora que nós temos caminho de nada, se não se quiser que nada escreve ninguém, nós trabalhamos, nós não polando, agora aqui que menos, nós trabalhamos escreve ninguém. Je nosso papel Cuba e conscientizava o que riba e valor de voto para um judico só. Aqui não, pode ser lá, vamos 45 minutos. Não. Over 200 meter, sla linksaf naar de top. Sim, não entendemos. Ok. Vamos mencionar ponto de vai vota, para nós não vai vota, Isaura. So nang, portata bomba você manda bisa nós, Kiko Isaura tem hasi pahanha no sina na vai vota. Paso me pergunta de conhecer na vai vota, pero porta bos nango de seguir nós, por manda bisa nós, kita motivo
conocen a no gusta ver vota, of conocen a vota menos. So, nós tem quase 200.000 judicial show of antiano na Holanda, toch? Sim, os nota vota. Me sei de 20 mil só. 20.000 só de mensen in de deel. Oké. Que me agora aqui tem live aqui dá na live que tá aí que tá coisa de exportar de 2-3 mil na Itawak live aqui. Hoje nós ainda na coisa falando de sonho que me se abora falando de sonho, então pode aqui na dico show. Estimular bo mama, bo tanta, bo prima, bo you, bo tudo gente, se não vai votar dia 7 de março. Dia 5, dia 7, dia 5, dia 7, 7 de março aqui na Holanda. Então é muito difícil, botar boca de foto na casa, se você não é mesmo, botar vai com ID, botar que declara mais livre para votar. Hoje nós temos bem votar, não? Com seguro não tá com botar 30 de câmara. Não é seguro. Se me é 20 mil, é 30. Botar 30, se bom, agora demo partido, você não pensa que se bom é de 1999. 30 também, que estranho votar na de 7.500. Ok. 17.500, mas nós temos minimal 17.500. Então, assim, hoje, quando a gente na colhe campanha em cada estado pantiana, pero, corona, tem COVID, quando bom, nós temos hasta aqui da tudo começar a toque daqui na Holanda, que me bom, não para hope start para colhe campanha mas, assim aqui nós podemos mais claro, tem auto nós para colhe, anto, vai aqui, já conhecendo não. Nós estamos abrindo para esse como plataforma, pero nós temos outro formulário. O outro formulário é chama Bosnan, estimular Bosnan gente não para vai votar. Porque se nós ele, nós ainda não temos sem votar, e só não podemos ter da câmara para atender, por exemplo, o assunto de nós estudantes não que está passando em roupa do cabeça, nós relacionam com reino holandês e demais. Agora, na minha acumulado, se não quiser ponto não nós escreve aqui. Muita coisa que eu vou mencionar aí já também, tá? Arbeidsmarkt. Sim. Nossa posição de arbeidsmarkt é muito zwak para bisa hier. Sim. Nós estamos discrimineren. We zijn een gemeenschap die het meest worden gediscrimineerd. Dus zelfs in vergelijking met Turken en Marokkanen worden Antillianen 2 keer zoveel gediscrimineerd op de arbeidsmarkt. We staan letterlijk en figuurlijk achteraan in de rij. Mi ay Holanda November 2017 may back. Anto in December may din trabaho ka ba? Di kong etabay bongko amisi. Anto. Wat het ding is sector die zorg. Ja. En dat is een sector die heel veel werk heeft. En een sector waarbij er een groot gedeelte al van niet-westerse afkomst is, toch? Hoop je diversiteit in de sector in? Als we niet super nieuw kuboting voor ervaring en dan. Ja, maar compreendebo. Award, kiko lobo conseja, no sé, of no, kiko abolo ha, así como me de tweede kamer, zoals je misabo conseja, então ele disse, ok, me tomo conseja, também te vota para o, pero kiko abolo así de tweede kamer, para poder tackle het probleem aqui. Wel, College Rechten van de Mens aanzien een onderzoek aan het ECTB zoekt eigenlijk nog 10 effectieve maatregelen. Vakcommissie arbeidsmarktdiscriminatie. In 40 jaar niet. Er is geen verschil tussen de cijfers van 1980 en de cijfers uit 2020. Hele keer wisselkost. Wauw. Ja. Dus de vraag is hoe je daar aandacht voor gaat vragen. Een motie schrijven. Als een motie kan je dwingen dat de overheid niet alleen onderzoek doet, maar gewoon effectieve maatregelen voorstellen die ze uit moeten voeren. En onkost ons bahasi, ami mensen bahasi ta busca een samenwerkings gemeente Rotterdam, en heel veel Antilliaanse of een groot Antilliaanse gemeenschap, om daar te kijken wat nou effectieve maatregelen zijn voor deze specifieke groep. Dat Bosnang corona, de economie gaat achteruit, de arbeidsmarkt krimpt. Dus wij staan letterlijk achteraan in de rij voor de aankomende 5 jaar. Aankomende 5 tot 10 jaar tot de economie weer beter gaat. En dan moeten we er wel voor zorgen dat we het hierover hebben. Want in 40 jaar lang staat de Antilliaanse gemeenschap achteraan in de rij. Terwijl wij de enige gemeenschap zijn die een band heeft met het Nederlands Koninkrijk. Hoe je eruit of keer, dan of zo. Ja, zie, zie. Correct, ook in mijn lief. Nunca nos nota bij Sali, dus. Que me hoorde, nos ting werk pahasi, er is werk aan de winkel en is Holandees.
para nós atender para o ponto aqui para sombra mês de ajuda e ajuda que só é antiano hanha trabalho mas se você olha para o trabalho botar uma base stabil para poder ir na visa tranquilo de Holanda me tem que não Jacob Mark to visa como tem 20 anos na Holanda para nunca me a vota pero agora sim me também vota hope que Mas tem você aqui. Jacob te espera que não tá bom sobre no caso para estimular outro não também para vota é assunto de arbeidsmarkt aqui tá cansado me hobby para meeting hobby muito com essa camisa tá cana fácil então se com outro não pero em verdade a mim tem um pouco mais experiência se que botar tá cana fácil ok agora ora vou escrever uma show não e que eu vou explicar isso aqui bom com esta cana do governo holandês passou de passado nós temos uma show uma show de desejo o governo está obrigado a tomar emoção Assim, esse é esse, não. Wordt geschreven om een show. Wat dat baseert op certain punten. Ja, je moet wel natuurlijk bewijs hebben van op basis hier en hiervan. Op basis van deze cijfers verzoek ik de regering dit en dit uit te voeren. Vervolgens gaan partijen erover stemmen. En als de motie is aangenomen, is de overheid gedwongen het uit te voeren. Sterker nog, als partij kan je zeggen, je kan afdwingen en je kan een tijdsperiode afdwingen. Dus je kan zeggen, binnen 6 maanden wil ik resultaat zien van de overheid voor hoe ze dit beleid gaan uitvoeren. Dus het is natuurlijk wel de vraag dat je steun moet zoeken bij andere partijen. Maar het bestrijden van arbeidsdiscriminatie is niet wat een andere partij gaat verwerpen. Want op het moment dat het naar buiten komt van die partij wil niet dat Antillianen minder gediscrimineerd worden, heb je in de publieke opinie natuurlijk al 2-0 achterstand. Want dat wordt gewoon gepubliceerd. Dus ja, ik denk niet dat zo'n motie verworpen gaat worden. En sterker nog, heel veel moties, bijvoorbeeld met het bestrijden van arbeidsdiscriminatie rondom de Turkse gemeenschap of de Marokkaanse gemeenschap, die zijn gewoon breed ondersteund. En dan wordt dat nos publiek por a mira back a resultado não também de besifras não de emoções não que worden ondersteunen aqui para Turks en Marokkaans não? Sim, maar neem je die. Heel veel mensen denken dat Turken en Marokkanen de gemeenschappen zijn die het meest gediscrimineerd worden. Terwijl Surinamers en Antillianen nog 2 keer zoveel gediscrimineerd worden dan de Turkse en Marokkaanse gemeenschap. En het is natuurlijk, Turken en Marokkanen moeten 4 keer zo vaak solliciteren. Maar Surinamers 4,5 keer en Antillianen 5,8 keer. Wauw. Zie? Wauw, dat je eigenlijk in situatie daar? Zie, 5,8 keer zoveel. Nunca me estava tu saco da assina pisar costa porta. Maar mira, nou, olha que botar bini voor de outro mundo, quando compreender pida na aqui para mim, tá contente depois que isso aqui não docinha mas voor de essa aqui não todo dia. Quedando de ponto de arbeidsmarkt, mercado laboral, para esta visão pavimento. Então me que link me soora com a vida de estudante que nós trabalhamos, não. Bota que aqui não também tem trabalho para assim para conscientizar que olha nós muito não acaba de estudo também não ganha chance de trabalho só se como esse também tem problema não conosco. Sim, nós temos que conscientizar para netwerk. Dus ali temos mesmo ciclo, anto. Uma coisa mal, mas lá vai já ja. Não, tá bom. Sim. Netwerken, wat heel veel witte studenten vooral doen. Ze dan te keer app me. Toen wat meer navigatie ziet ik dat daar. En dan zou ik je orde het bij die back. Oké, zie, nog twee back. Zie, tak mi se loro zie. Zie, wat heb je guardate? Zie, non stai in perché prazi banane. Eu tenho uma ideia mais ou menos. Ops. Ja, nog stay back zo lang? Zie, nog stay back. Zie, wat witte studenten dus wel doen, is heel veel netwerken. En dat kennen wij eigenlijk niet. Hè? En netwerken houdt dus ook in dat je contact moet zoeken met mensen buiten jouw omgeving. Aan de keren hoe ik cultura na cruzada para porque ding mis hinderen. Por eso no te va a ayudar si je studeren naar Holanda. Want ook die mensen, ook die studenten hebben een heel beperkt netwerk. En als je ergens wilt komen als student, ook met stages, ga je toch echt sociaal contact op moeten zoeken met andere studenten van andere afkomsten.
bedrijven moeten aanschrijven, organisaties uit jezelf moeten aanschrijven. Want dat laat ook bij hun zien dat je assertief bent en dat je buiten je comfortzone durft te gaan. Maar het vergroot je netwerk, want je hebt dan altijd een nummer of een e-mail, al is het om, weet je, hoe moet ik dit benaderen? Welk advies heeft hij voor me? Dat heb ik zelf ook gedaan bij Denk. Mama, naar Denk Omel. Van ja, dit is mijn cv, dit is de vacature. Wat voor ervaring moet ik nog opdoen? Nou, ja, mami, die Sami. Hey, wat goed dat je dat zo benadert. Kom naar een sollicitatiegesprek. En dat hebben meerdere bedrijven gedaan. Die hebben me gebeld en die hebben gezegd, weet je hebt te veel ervaring nodig voor deze vacature. Maar ik zou hier en hier naar kijken en we bewaren je cv bijvoorbeeld. Of volgend jaar is een... Oké. Laten we ons mantekje na, dus nog meteen een pakket garage. Dus communicatie erbij kibra. Snel ons erbij stoppen live aqui. En om bezig in ons te bebien, ik ben je nog zie komen sa. Hoe is dat, bon?